Elke keer als YouTube zijn algemene voorwaarden verandert, ontstaat er commotie. Een tijd geleden is bekend geworden dat YouTube-kanalen die cyberpesten strenger wil gaan aanpakken. Dat heeft vooral gevolgen voor expose-kanalen en treitervloggers. En nu is bekend geworden dat je ook geen inkomsten meer kan genereren met gevoelige, controversiële en actuele onderwerpen. Is dit het einde van YouTube, zoals een aantal grote Amerikaanse YouTubers dramatisch beweren? YouTube vindt dat je geen inkomsten kan genereren met video's die niet adverteerdervriendelijk zijn. Kortom, er is geen enkele ruimte meer voor politiek, actualiteit en meningen. Je kan dus helemaal niks meer zeggen, behalve dan het politiek correcte verhaal doen. Ik moet eerst en vooral aangeven dat ik dat beleid belachelijk vind. Een programma als RTL Nieuws doet niks anders dan controversiële onderwerpen behandelen. Adverteerders begrijpen dat. Zij snappen dat de inhoud van zo'n video niks te maken heeft met hun reclameboodschap en er ook niet mee geassocieerd wordt. Bij reclame draait het om herkenbaarheid en niet om de inhoud van de video waarin het toevallig voorkomt. Ik heb een hele goede comment gisteren gezien onder de King Alert van Miss Definitie, best wel bekende gast, een oude gast ook, tenminste voor mij een bekende. En hij zegt ook, en dat vind ik heel belangrijk, ondertussen mogen YouTubers wel dag in dag uit uitgescholden worden in de reacties, want dat schaadt het imago van de adverteerders dan weer niet. En dat vind ik een hele goeie. Het is belangrijk om te beseffen dat YouTube altijd al onwelgevallige video's verwijdert en het genereren van inkomsten stopzet. In video's 52 en 104, seizoenseinde 1 en 2, vermeldde ik ook al dat YouTube vindt dat er met een aantal van mijn video's geen inkomsten gegenereerd mogen worden. YouTube loopt de boel sowieso te flessen. Minstens 75% van de weergave wordt afgekeurd voor inkomsten. Ook worden de inkomsten vaak uitgezet als een video viral gaat, om het daarna, als iedereen de video al gezien heeft, stiekem weer aan te zetten. Dit soort praktijken mogen dus geen verrassing zijn. Blijkbaar was het al die tijd niet belangrijk genoeg. Mensen negeerden het en keken weg toen ik het zei. Totdat het de grote YouTubers in de portemonnee treft. Dan schreeuwen ze moord en brand. Maar dan is het te laat om in te grijpen. Degenen die de macht hebben, doen namelijk gewoon waar ze zin in hebben. Gaan er veel mensen klagen, dan proberen ze hun gedrag te legaliseren door snel even wat regels aan te passen. Wordt dat geaccepteerd, dan gaan ze steeds verder totdat we helemaal geen rechten meer hebben. Zo werkt dat in de politiek ook. Je moet dus al protesteren zodra je gewaarschuwd wordt, voordat het hele proces voltooid is. Vaak valt het verwijt dat YouTube aan censuur doet. Van censuur is sprake als uitingen verwijderd worden en het praktisch onmogelijk wordt gemaakt om je mening ergens anders te uiten. De overheid die rechtszaken voert tegen kritische bloggers is een vorm van censuur. De dreiging met gevangenisstraf zorgt er namelijk voor dat je nergens anders meer je mening kan geven. YouTube en Facebook doen ook aan censuur als ze je video's of berichten verwijderen. Het zijn weliswaar private bedrijven, maar ze hebben zoveel macht dat heel veel mensen ervan uitgaan dat dat het discussieplatform is. Als er berichten worden verwijderd op individuele kanalen, dan is het geen censuur. Je kan immers het bericht op vele andere kanalen posten. Ook is er geen sprake van censuur als er advertenties worden geweigerd. Je video blijft namelijk gewoon online staan en wordt niet verwijderd. Adverteerders moeten begrijpen dat het mes aan twee kanten snijdt. Kijkers moeten helaas accepteren dat ze worden vergiftigd met smerige reclameuitingen omdat de meeste content niet goed genoeg is om mensen te motiveren ervoor te betalen. Aan de andere kant moeten reclamemakers accepteren dat reclame niet bepaald effectief en optimaal is. Natuurlijk willen zij het liefst dat elke advertentie een klant benadert die dan gelijk naar de winkel rent, maar zo werkt dat niet. Conversie van reclame ligt beneden de procent, dus in 99% van de gevallen wordt er sowieso reclame gemaakt zonder dat het iets oplevert. Je weet nooit waar die ene procent rondhangt, waarom dan moeilijk doen met willekeur? Ik vind dat als ik en mijn video's het niet waard zijn om te adverteren, zij het niet waard zijn om naar te luisteren. Concreet houdt dat in dat ik bij elke uitschakeling van de inkomsten een advertentieblokker aanzet, behalve dan bij de kanalen die ik support, maar dat is niet om de adverteerders een plezier te doen. Betekent dit beleid nu het einde van YouTube? Nee, natuurlijk niet. De soep wordt niet zo heet gegeten als hij wordt opgediend. Er zullen misschien YouTubers zijn die weggaan en een echte baan gaan zoeken, maar dat betekent ook dat anderen de kans krijgen om zichzelf te ontwikkelen. Met betrekking tot cyberpesten en het genereren van inkomsten wil ik graag wel een aantal veranderingen zien. De vrijheid van meningsuiting hoort absoluut te zijn als het om algemene uitingen gaat. Bij video's over personen vind ik dat die persoon zelf toestemming moet geven, vooral als zijn persoonsgegevens worden weergegeven. Advertenties zijn een zaak van de eigenaar van het kanaal. En als adverteerders niet met jouw video's geassocieerd willen worden, dan moeten ze ook maar accepteren dat je helemaal geen advertenties meer ziet op YouTube.